Mijn naam is Minke Sipma. Ik ga hier op Squallen zitten van 2005 tot 2008. Het is toch wel een begrip in de regio. Het is echt een dorpssquallen nog. Heel kleinschalig. Dus ik vind het wel schande dat het nou verdwijnt. Ja, ik heb hele fijne herinneringen om deze squallen. Het eerste jaar heb ik in Dokkum naar Squallen West. Maar daar zit ik toch net op mijn plek. Dus uiteindelijk in het tweede jaar ben ik hier op een zaad kwam. Werd ik echt nog 3 prachtige jaren gewoon mijn mooie herinneringen. En ja, ik had hier een hele mooie tijd gewoon. Ik vond de squallenreis wel heel leuk in het tweede jaar. Toen gingen we naar Tsjechië, dus dat stiep me echt nog wel bij. Ja, dan gingen dus mijn klasgenoten in de bus gingen we naar Tsjechië. Dat was wel echt heel leuk. Ja, we hadden vooral wel echt een prutte willen gewoon, weet ik nog wel. Vooral in de pauzes en tussen de lessen. En ja, een prutte gezelligheid, dat herinner ik me nog wel. Ja, en 's nachts gingen we dan ook veel, dus nou ja, dat weer hier en al gezelligheid natuurlijk. Omdat het echt een dorpssquallen is, komt het elkaar toch nog wel te zien, zeg maar. Dus het is net dat iedereen helemaal daarbij komt te oren. Nee, het is toch wel echt volle jeugd uit de regio die hier op Squallen zitten had toen ik hier zie het. Dus volle bekend inderdaad. Ja, kom elkaar toch wel weer te zien en dan deel je toch echt wel weer die verhalen op jitjes of op feestjes. Dan ga je het er toch snel weer over. Nou ja, de squallen, hoe leuk dat we wat we meemaken gaan. Dus we hadden er nog geregeld wel hoe.